ben Sippe Heringa. Ik ben sinds 2020 voorzitter van de Harkemasse Boys. Ik ben trouwd, ik had 2 ben. En ik kom zelf oorspronkelijk uit Damwoord, 3 is in Dokkum. En ik ben sinds een jaar of 20 betrokken bij de club. Harkemasse Boys is sinds 1946 denk ik een hele roemruchte club in het noorden. Bekend door het hele land. We gaan een positieve en een paar negatieve dingen mee maken. Landskampioenschappen. Vaak heel veel in de beker. De noordelijke beker vaak won. En ik denk dat we uniek zijn omdat we een heel grote meemaken hebben als de topklasse. Nou in de 3e divisie. En dat is vrij uniek voor een lidsdorp met 4400 inwoners. En naast dus vrijwilligers en de prachtige mooie club die we hebben, ben ik enorm trots op de accommodatie die we hebben. Het is gewoon een mini-stadion. We kunnen je wel 4.000 tot 6.000 mensen kwijt. We hadden met Feyenoord meemaken. Het is hoofdzakelijk bouwd en verbouwd door vrijwilligers. Doe ik eens de droeg staan. Ik heb de droeg zitten. In 2004 werd er zelfs een hele sponsorhome bovenop het gebouw gezet. En ja, daar ben we heel trots op en heel blij mee. In combinatie met een echt gasveld en net een kunstveldje. Harkemasse Boys had 450 leden, maar we vooral droegen de vrijwilligers. Die ben je dag en nacht. We hadden zelf kritisch jongen dat ze hier nou ook op het veld binnen. De club wordt er heel erg grut en ik denk dat het dus kracht nog steeds is. Wat vooral bij de club heel mooi is dat we ondanks de moeilijke tijd met vergrijzing en alles afgelopen tijd toch een protte jonge jeugd erbij kregen hebben. We hadden een hele protte dingen aan het meiden- en damesvoetbal, dat zie je ook weer waarom. En ik denk dat we de focus best wel lezen om eigen jeugd, zowel uit eigen dorp als de regio, toch zo dicht mogelijk bij onze A-selectie te krijgen kennen. Want dat is ook de toekomst. De jeugd is de toekomst. Voor ons is het heel belangrijk dat we toch echt respect voor elkaar hebben. En de normen en waarden zijn belangrijk binnen het veld en buiten het veld. En we vinden dat we daar wel in bijdragen moeten. En onze jeugd zit er goed op dat met hoe gedragen scheidsrechters zich, hoe gedragen leiders en ouders zich. En wij nodig ben ik net te beroerd om daar eens een keer een gesprek over om te gaan. Want dat is belangrijk. Ja, dit was totaal grenzeloos. Ja, dat had ik nog nooit eerder meemaken. Het broeide vanaf het begin uit, vanaf het moment dat ik dat busje zeg, 4 van de wedstrijd, broeide het al. Ja, die chaos. We hebben gewonnen, er weer vrijwilligers hier naartoe, net maar in de hand. Spelers naaiden nu. Er werd knokt om het leven. En dat werd al die groepjes verdeeld hoe dat veld. Het zwerm hoe dat veld. Dat werkt net in een groep. Het werd volledig onbeheersbaar. Ja, dat zou je dan van je eigen gebeuren, weet je? Want tijdens de wedstrijden de emoties heeg oprennen, dan hebben we vaak wel even dat de jeugdcoördinator toch even met leiders en trainers even in gesprek gaat. En dat het ook eventueel op met ouders, want ja, voetbal is emotie, maar het moet wel respectvol en daar willen we toch echt wel wat zien laten vanuit de jeugd vooral. Waar ik vooral heel trots op ben is natuurlijk onze vrijwilligers, maar wat echt heel belangrijk is voor Harkemasse Boys is onze eerste elftal, wat heeg voetbalt. Dus echt prestatievoetbal. Maar ook onze tweede elftal wat reservehoofdklasse speelt. En ja, we horen heeg ambities. We zijn Harkemasse Boys, we hadden denk ik best wel een iets hard, maar een hele grote moeilijk. We denk ik dat onze eerste gewoon de vergeen had om die 2e divisie te halen. Want we moeten alles meemaken wat we als amateurclub maar meemaken kennen. Wat hier belangrijk is, dat deze club nog steeds gerut is en ik denk ik nog wel groeiende. En ik denk dat dat ook de kans biedt om de sport heeg te houden, want sport is belangrijk. In deze wereld werd vroeger iedereen boeten aan voetbal, wie kegelvoetbal etc. Zit de jeugd nu achter de computer, dus ik hoop echt dat onze regering, onze gemeente mij helpt om sport in het leven te houden, zeker in een dorp. En dat waren net alle dorpclubjes verdwijnen en in de grote steden overblijven. We hadden gemeente daar in Noorden, we hadden een mooie accommodatie, maar hier zo'n
renovatie, herstel, verduurzaming daar. Je zou het misschien niet geloven, maar dit huis kan binnenkort van jou zijn. Daar ben we zelf met een hele goede actie bezig met de verloterij. Waardoor we toch zeggen van wie moet geld genereren, omdat in de toekomst de jongste band exporten blijven kunnen maken.